Groenewegen, Junior Lois, Birgit Rat en Jules Sauer. 4 rijders knallen er meteen vandoor in de grote finale. Ik had het al voorspeld. 126, Junior Lois. Lange benen, hoge snelheden, maar kan dit tot het einde volhouden. Daar komt de nummer 29, Koens Groenewegen. Koens Groenewegen komt eraan. Birgit Rat op 3, Jules Sauer, Birgit Rat valt. Jules Sauer naar de derde positie. En intussen zijn Junior Lois en Koens Groenewegen vlak bij elkaar komen te rijden. Komt er nog die avond van Koens Groenewegen? Kan hij in die laatste ronde Junior Lois nog bij de kladder grijpen? Halve rond nog te gaan, dan krijg je de laatste meter. Oeh, daar valt bijna nog. Hij houdt het overeind. Het is 1 Junior Lois, 2 Koens Groenewegen, als derde en finale. Als derde Jules Sauer en als vierde Birgit Rat. Spanning, spanning, spanning. Dat waren de ritten. Dames en heren, of alle ouders even willen helpen met de kussens. En de prijsuitreiking is om